Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Als je de video interessant vindt, geef een duim. De Oekraïners hebben wederom een enorm munitiedepot weten te raken. Dat munitiedepot lag ongeveer 100 kilometer van de grens, van het front moet ik eigenlijk zeggen. En de munitie lag in, laten we zeggen, een veld, open en bloot. Dat is geraakt. Ja, en als je dat dan eenmaal raakt, dan gaat vanzelf alles af. Dus die ontploffingen blijven elkaar opvolgen. En het is nogal een klap die daar geweest is. Dus weer een goede zaak. En dan is even het punt, er is nou zoveel munitie al opgeblazen door Oekraïners. Waarom merken we dat niet aan het front? Nou, daarvan kan ik zeggen, dat merken ze nu wel aan het front. De Russen beginnen nu zelf te klagen over het feit dat ze voorzichtig en zuinig met munitie aan moeten doen, want er is weinig aanvoer. En die aanvoer komt wel weer, want Noord-Korea is vol aan het produceren, Rusland is vol aan het produceren, dus er komt wel. Alleen, je moet dat distribueren. En hoe doe je dat? Nou, dat doe je dus onder andere door nu op een veld je spullen neer te gaan leggen. Want de grote logistieke plekken waar je dat deed, de depots, die zijn al opgeblazen voor een flink deel. Dus nu is het een kwestie van een weiland zoeken en het daar maar proberen te sorteren en te ordenen en dan vervolgens met vrachtwagens afvoeren. Ja, en zodra dus Oekraïne erachter komt dat je ergens een weiland hebt waar je munitie neerlegt, heb je kans natuurlijk dat daar een drone naartoe vliegt. En het is natuurlijk super kwetsbaar, maar de depots zijn dat ook gebleken. Dus, en dan is het dus wel duidelijk dat de Russen minder kwistig kunnen zijn op dit moment munitie. Het is niet zo dat ze al echt een zodanig tekort hebben dat ze niet kunnen schieten, maar de Russen merken wel, we hebben niet meer een onuitputtelijke voorraad op dit moment. Dat betekent dus dat de hoeveelheid aan aanvallen van de Russen ietsje minder is geworden. Het is niet zo dat het nu ineens rustig is, pertinent niet. Maar waar eerst zo'n 200 aanvallen op een dag waren, zijn het er nu misschien 150. Dus het is ietsje minder. En merken ook dat de hoeveelheid aan artilleriebeschietingen op de meeste plekken ook aan het afnemen is. De hoeveelheid granaten die komt is een stuk minder. Nou, dat heeft dus alles te maken met die gestokte aanvoer. Dan een ander punt. In Rusland zelf, waar Oekraïne is binnengevallen, daar zie je dat die Russen wel blijven aanvallen. En Oekraïne hoopt natuurlijk die ruimte daar te kunnen behouden, maar ze vechten zich er niet dood. En dat is eventjes het punt. Oekraïne blijft heel voorzichtig met haar soldaten en met haar materieel. De Russen blijven dat met hun mensen en materieel pertinent niet. Die gaan er gewoon iedere keer vol voor, hoeveel er ook kapot geschoten wordt. Dat hou je vol tot dat op is. En voorlopig is het bij de Russen niet op. Dus ze gaan maar door. Dat maakt dat Oekraïne toch terug moet en ook daar gewoon stukken land verliest, omdat die Russen maar blijven komen. Dat is niet dat die Russen daar zelf niet over klagen. We zien nu steeds meer Russische soldaten die daar toch wel commentaar op hebben. En nu toch al beginnen te klagen over, maar als ik dan toch dood moet, dan ga ik liever dood door te protesteren dan door me gewoon kapot te laten schieten op het slagveld. Dus je ziet nu iets meer klachten, iets meer video's met klachten, maar het resultaat is hetzelfde, ze komen om. Of het dan door eigen vuur bij een vuurpeloton is, of ze komen om doordat de Oekraïners ombrengen op het slagveld, maar het gebeurt wel. Het wordt niet anders voor die mannen. Het is gewoon kanonnenvoer en het is een meatwave en het boeit die Russen dus niet dat ze die mensen kwijtraken. Hoe sneu dat ook voor die Russische soldaten is. Maar als die Russische soldaten het er niet mee eens zijn, zullen ze daar zelf wat aan moeten doen. Want niemand anders die doet iets. Dus als die zich daar laten leiden naar het slagveld en daar maar gewoon omkomen, dan is het niet anders. De Russische overheid, die heeft niks met die mensen. Het is ook zo geregeld dat die mannen ook pas een wapen krijgen als ze al bijna niks meer kunnen doen. Dus heel ver vooraf. Dan ligt eigenlijk de tweede linie al klaar, scherpschutters, om ze kapot te schieten als ze de verkeerde kant op lopen. Of als ze zich overgeven. Dus in die zin, ze hebben ook weinig keuze. Maar dat begint ze nu ook wel heel duidelijk te worden. En je ziet dan toch iets meer protesten. Maar de samenleving in Rusland is zich aan het verharden.
Men heeft weinig op met soldaten die niet willen doodgaan. Dus dat is al de verraders zijn het dan, de lafaards. En ja goed, de rechten van die mensen die zijn er gewoon niet. En het wordt een beetje een rechteloze staat daar in Rusland. Je weet ook niet, omdat er zoveel leugens zijn, wat nu nog de waarheid is in Rusland. Het feit dat je denkt, ja, onze overheid wil goed voor ons doen, dat bestaat niet in Rusland. De overheid in Rusland wil alleen maar goed doen voor wat de overheid in Rusland denkt dat goed is. En daar heb je maar naar te schikken. En wat is goed voor de Russische overheid? Dat is als jij je opoffert voor het vaderland. En ja, dat feit is dus nu gewoon de realiteit. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf in op de gratis nieuwsbrief. Als je interesse hebt in beleggen, maar dan vooral in een hele degelijke belegging die ook een prachtig rendement oplevert, ga dan naar www.p2pfinance.nl. Dat gaat over crowdlending en ik ben daar heel enthousiast over. Dus ga daar eens heen, ga er eens kijken. Dankjewel voor het kijken. Houdoe!